Dag beste kijkers, afgelopen avond en nacht was het zwaar tot geheel bewolkt. Na 3 uur is het licht gaan regenen. De minimumtemperatuur daalde naar 13 graden. De wind was vrij krachtig uit het noordoosten, maar nam in de loop van de nacht iets af naar matig. Overdag was het zwaar tot geheel bewolkt. Heel af en toe liet de zon zich eventjes zien. De maximumtemperatuur kwam uit op 16 graden in het zuiden van de provincie en tot 14 graden in de kop van Noord-Holland. Totaal viel er zo'n 6,2 mm regen. De wind was matig en waaide uit noordoostelijke richting. Vanavond en vannacht blijft het zwaar tot geheel bewolkt. In de loop van de nacht gaat het vanuit het noordoosten opnieuw regenen. De minimumtemperatuur daalt naar 13 graden en de wind is matig tot vrij krachtig en draait naar het noordwesten. Morgen overdag hebben we een regenachtige dag. De zon zullen we waarschijnlijk niet zien. De temperatuur loopt op naar zo'n 15 graden. De wind is matig tot vrij krachtig en waait uit noordwestelijke richting. Dit was het weer. Karel van der Wouw voor IKOP TV vanaf de Cornelis Melielaan in Amsterdam-Osdorp.